Wij trainden hier nog in het sportpark voor de wedstrijd. En wij hebben dan patronen doorgenomen. En toen sliep ik met Teven Dorremalen, sliep ik op de kamer. En je had nog nooit het eerste gespeeld. En ik zeg tegen jou, je moet er proberen bij te blijven nou, want dat is heel leuk, dat zie je wel net als ik nou. Jan had al een paar keer in het eerste elftal gestaan. En ik weet niet of ik het mag zeggen, maar Jan die zei tegen mij, ho Theo, leuk dat je erbij bent, maar je doet vanavond niet mee. En toen komt Van der Lek, die komt op de kamer en die zegt, Theo, jij speelt, hij staat er vandaag, en Jan, jij speelt niet. Ja, hij was weg en toen zei ik, Jan, leuk dat je erbij bent, maar jij staat er niet in. En dat vond Jan niet zo leuk natuurlijk. Dat vond hij niet zo leuk. Er werd er gewoon gezegd, jongens, wij spelen vandaag tegen een fantastisch elftal uit Engeland met Busby, Dennis Law. Ik had toch wel eens punt gestond tegenover Dennis Law. Dat was toch de grote man van Manchester United. Ja, ja. Nou, die kwam niet aan de bal. Het is het einde van mijn carrière geworden. Want wat gebeurt er na die wedstrijd? Jan zei, we gaan naar Veendam, zei hij. Je staat in de basis. Ik zei, nee, meneer, ik ga niet mee, dat is mij veel te ver.